het is gevaarlijk hier. Ja, ik zie het. Ja, de wedstrijd gaat tegenwoordig al. In het berg bij de berggeiten en we gaan kijken bij de nieuwe vuurgang het weer van de berggeiten. Ik heb het gelukkig overleefd, het was een heel stiel trap. En dat voor de mensen, maar ik woog nog 154 kilometer, dus het gaat goed. Kom, we gaan ook kijken. Goedenavond heren, vastgelopen samen. Hallo. Fred. Ik neem aan dat het de nieuwe vuurganger is weer van de berggeiten. De bergheden, ja. Fred de eerste. Fred de eerste stelde heel even voor aan de kijkers van TV11. Ja, ik ben Fred Dome. Ik ben van het Ruitje. Niet heel wiet vanaf hier. En ik heb de eer dat ik hier dit jaar vuurganger mag werden van de bergheden. Ja, maar als naar het ruitje was rollen, is het toch wel een stuk. Dan is een bergstuk, maar het is wel een dukker gebeurd. We hebben een stuk al een paar keer gerold, dus wat dat betreft bergop zelfs. En wanneer is het dat de Prins Gies weer hier? Begin juli, tijdens het Solar Weekend. In Rebun. En zag ze toen 3 keer over, zit ik vroegen. Uiteraard. Ja, en niet zenuwachtig van de vuur, want toen zit ze zo relaxed. Nou, ik sta. En ik ben zo zenuwachtig wie een halfus. Dus wat dat betreft, maar dat gaat goed komen. En wie met 6 had je dan dit jaar? En die stond niet om nu keer. Dat is adjudant Sjaak, adjudant Peter, mijn broer, adjudant Mark, wat ik altijd nog aan moet doen, adjudant Frank en chauffeur Jos. Nou, dat is een rieke gezelschap, zeg. Ja, die zijn zo riek wie een rieker als ik. Ja, maar de Prins van het Ruitje, die moet ze toch wel hebben, zeg ik altijd. Dat klopt. En als ze dadelijk de veren op hebt, dan gaat ze door een leven als Prins... Fred de eerste. Fred de eerste. Fred heeft natuurlijk ook een spreuk, mogen we dan weten alvast. Scheuren en blaren met trut en veren. Wie zag ze dat? Scheuren en blaren met trut en veren. Wacht, dan zeg ik nog één keer van mij. Scheuren en blaren met trut en veren. John de Wasloon. Diep in de bush, achter de kerk, daar woonde een chagrijnige trut. Over die toch in de kelder zie je niet, die zijn er langer te beleven. God gegeven met loeren. Wat is dit hier allemaal? Kan ze het niet zeggen? Nee. Waarom zei ze? Vond je ze het niet? Nee, niks. Doe wat in. Nee, dat is nog geheim, dus... Ja, maar dat zenden we pas even 3 weken hoe, dus dat is niet live. Hè? Ja, maar dat kan ik echt in vertrouwen. Ik ben de meest vertrouwbare mens van mij. En toch laat ik echt nog even in spanning. Het is toch niet te geloven. Veer zijn zo'n dames laten mij in spanning. Dat heb ik nog nooit metgemaakt. Normaal gaat het altijd heel makkelijk en nu gaat het heel moeilijk. Ik geloof dat ik verkeerd begonnen ben. Maar ik denk dat ik het weet, ik zeg het toch niet. Heel goed. Oboe-Jacks werden zo giftig. Ze pakte hun toverscepter en veranderde de aanstaande nieuwe prins en zijn gevolg in echte berggeiten. Zodat die geen vaste loven meer kosten te gaan vieren. Vasteloven zijn we, wanneer op keer prins het Dropie? 17 januari, dat is toch even hè? 17, dat is nog heel lang. Verstaan niet bij de plekkers. Ze wachten tot 17 januari. Dan is dat wel een korte prinsen. Dat is altijd bij ons, hè? Altijd 3 weken voor de carnaval, hè? Ja. Ja, ja. Is dat ook een kleine dan? Hè? En de kleine jaar, prins, dit jaar. dat zou zomaar kennen, ik weet het niet. Ja. Ik heb geen... Dus er is me helemaal niks. Ik ga er heel weinig vertellen, denk ik. Hier weet ik het al, dus dat weet ik. dat weet ik dadelijk bij de plekkers ook wel. Ja. Ja, ja. Wat kom ik eigenlijk in Berg doen? Kom Ja, je de dat weet dukker ik naartoe? Ja, we komen druk op je berg. We gaan altijd naar de Bointehaven, maar ik heb gehoord dat we vanavond iemand te zien. Maar waarom, weet ik niet. Dat gaan we denk ik dadelijk metmaken. En boete Prins het Droop is, er zijn er nog een paar hoogtepunten dit jaar bij de plekkers. Ja, hoogtepunt. We hebben over 2 weken de Bointehaven in het dorp. Is niet van de plekkers, maar we doen er wel altijd in met. En dadelijk in januari is een kort seizoen dit jaar. En voor ieder weekend is het overal gaat te doen. Hè. Dus een drijver gewint het vastelovenseizoen met. Wie immer, hè. Ik kan alleen maar zeggen, een schone vasteloven. Hetzelfde, hè.